Hij zag haar lopen op de singelbrug. Ze deed hem denken aan een hinde. Met die ogen, die kleuren, dat bewegen. En terug in zijn atelier rustte hij niet voor hij haar beeld op het doek had weergegeven. Zij draagt zo'n hoedje met een vaal die net versluiert. Een pelerin huift om de schouders als een klok. De hand, behagelijk in de pelsmof, kan zelfs de drager zijn van een verrukkelijk geheim. In de achtergrond penseelt hij winterhoeden op de huizen en suikerwitte vensterbanken. Bestrooit de brug met sneeuw en figuranten. Een winterschilderij en daar centraal het meisje met dat hoedje en die vaal.